Zeg Dries, hoe ben jij de zomer eigenlijk doorgekomen? Nou, heel veel in Spanje, Gran Canaria opgetreden. En ook 2 keer op Ibiza. Dus ik zoek eigenlijk de Nederlanders op. Waar zijn ze op vakantie? En daar gaan we ook optreden. Soms kan ik er een paar dagen aan plakken. Dat is leuk. Dan kom ik aan en dan 's avonds optreden. En dan bijvoorbeeld 2 dagen niets. En dan naar de volgende plek. De grote trend is momenteel dat mensen vragen... zou je een filmpje willen inspreken voor me? Hoe bedoel je dat? Nou ja, we hebben binnenkort een feestje. En dat jij nou even diegene feliciteert. Dus vroeger was het handtekening op foto's zetten. Toen werd het foto maken. En nu is het filmpje inspreken. Ja. Mensen die naar je optredens gaan, zien altijd jouw manager mee. Maar dat is toch op zijn zachtst gezegd wel een markante persoonlijkheid. Hoe zijn jullie tot elkaar gekomen? Hij had ooit 9 automaterialenzaken in Amsterdam. Dan ging ik een keer een autoradio kopen. En toen zei hij, zal ik vanavond met je meegaan naar een optreden? Nou, is goed. Ik ben een leuke vent. Manager is hij nooit geweest. Hij heeft me wel 25 jaar gereden, Kunter. Alleen hij heeft 2 jaar geleden hersenbloeding gehad. En, dus hij rijdt me niet meer. Maar hij is nog altijd mee. We zijn vrienden en hij is mijn begeleider. Eigenlijk je maat voor het leven. Ja, zeker weten. Ja, en dan gaan we straks weer naar Amsterdam. En dan heb ik een optreden net boven Amsterdam. En dan gaat hij weer mee. En we brengen hem vannacht naar huis. En morgenochtend haal ik hem weer op. Ja, ja. Ja, want het mooie is, waar hij is, ben jij en andersom. Ja, we zijn een beetje echt een duo geworden. Hè? Ja, ja. Kunter, nee, daar kan ik niet buiten. Je zou niet zonder rebellen. Nee, ik heb hem erg gemist. Toen lag hij in het ziekenhuis. Hij kon niet meer praten. Eén kant viel uit. Ja, toen was ik blij dat hij weer ging babbelen en bewegen. En toen heeft hij therapie gehad. En het eerste optreden dat hij weer mee was, dat was heerlijk. Een avond zonder Gunther voelt als een avond zonder orkestband. Ja, en je ziet ook overal waar hij bij is, mensen herkennen hem ook. Hè? Want ze willen ook met hem op de foto, niet alleen met mij, met hem ook. En hij is de aanjager, hè? Ja.